Ik keek naar mijn bankrekening. Er stond een bedrag dat er gisteren nog niet stond. 2300 euro. Zomaar. Ik dacht dat het een fout was. Ik belde de bank. Ik zei: er staat geld op mijn rekening, maar ik weet niet van wie. De medewerker zei: een moment, alstublieft. Hij checkte het en hij zei: meneer, dat is van de Belastingdienst. De Belastingdienst. Zij gaven mij geld, ik begreep er niets van. Want in mijn land geeft de overheid je nooit geld. De overheid neemt geld. Altijd. Maar het mooiste was niet dat bedrag. Het mooiste was dat ik bijna 3000 euro meer had kunnen krijgen. Als ik het op tijd had geweten. Welkom bij aflevering 8. Ik ben Fabienne en als je net begint te luisteren, je bent op de juiste plek. In deze podcast vertelt Bram over zijn leven als nieuwkomer in Nederland. En vandaag gaat het over geld. Veel geld. Geld dat de Nederlandse overheid voor jou heeft klaarliggen, maar dat je zelf moet aanvragen. Als je dit kanaal nog niet volgt, doe dat nu. Druk op abonneren en laat een like achter. Dat helpt ons om meer mensen te bereiken die dit moeten horen. Want elke aflevering kan je honderden euro's besparen. Of duizenden. Zoals vandaag. Het begon op een donderdagavond. Ik zat op de bank bij Piet thuis. We keken voetbal. Ajax tegen Feyenoord. Piet is van Ajax. Ik ben inmiddels van Feyenoord. Dat is een lang verhaal. Tijdens de rust zei Piet: Bram, heb jij je zorgtoeslag al aangevraagd? Ik zei: mijn wat? Hij zei: zorgtoeslag, geld van de overheid, voor je zorgverzekering. Ik keek hem aan. Ik zei: Piet, waar heb je het over? De overheid geeft mij geen geld. Ik betaal belasting. Zij geven niets terug. Piet legde zijn biertje neer. Hij keek me aan, alsof ik zei dat de aarde plat is. Hij zei: Bram, je woont hier nu bijna een jaar. Heb je echt nooit toeslagen aangevraagd? Ik zei: nee, ik weet niet wat dat is. Piet stond op. Hij pakte zijn laptop. Ajax scoorde op dat moment, maar hij keek niet eens naar de televisie. Dat zegt alles over hoe serieus dit was. Hij opende een website, toeslagen.nl, en hij zei: Bram, je laat waarschijnlijk honderden euro's per maand liggen. En Piet had gelijk. Oké, laten we het simpel houden, want toeslagen klinkt ingewikkeld, maar het is eigenlijk heel simpel. De Nederlandse overheid wil dat iedereen kan rondkomen, dus als je weinig verdient, krijg je geld terug. Dat geld heet toeslagen. Het is geen lening. Je hoeft het niet terug te betalen. Het is een gift. Een gift? Ja, zolang je aan de voorwaarden voldoet. Er zijn 4 soorten toeslagen. Ik leg ze 1 voor 1 uit. Nummer 1. Zorgtoeslag. Je betaalt elke maand voor je zorgverzekering. Ongeveer 150 tot 170 euro. Maar als je inkomen laag is, krijg je een deel terug. Dat is zorgtoeslag. Voor een alleenstaande kun je tot ongeveer 109 euro per maand krijgen. Voor een stel tot 124 euro per maand samen. 109 euro per maand. En dat wist ik niet. Nee, en je bent niet de enige. Duizenden nieuwkomers in Nederland missen hun zorgtoeslag, simpelweg omdat niemand het ze vertelt. Nummer 2.
huurtoeslag. Als je huurt en je inkomen is laag, krijg je geld om je huur te betalen. Het bedrag hangt af van je huur, je inkomen en hoe oud je bent. En hoeveel kan dat zijn? Dat verschilt per situatie, maar voor een alleenstaande met een huur van €600 en een laag inkomen kan dat €200 per maand zijn, of meer. €200 per maand voor mijn huur. 200? En ik wist dit niet. Fabienne, ik woon hier bijna een jaar. 12 maanden maal €200. Dat is €2400 die ik niet heb gekregen. Ja, €2400. Bram, Sorry, ik moet even slikken, want dat bedrag doet pijn. Dat is een vakantie. Dat is 6 maanden boodschappen. Dat is geld dat ik nodig had. ik weet het en ik begrijp je frustratie, want ik heb hetzelfde meegemaakt. Jij ook? Ja, toen ik 12 jaar geleden naar Nederland kwam, wist ik ook niets over toeslagen. Ik kwam uit België. Ik dacht, het systeem is vast hetzelfde, maar dat was het niet. Ik werkte parttime. Ik huurde een klein appartement in Den Haag. Ik had recht op zorgtoeslag en huurtoeslag, maar ik vroeg niets aan. Na 1,5 jaar vertelde een vriendin het me. Ik was woedend, niet op het systeem, op mezelf, want de informatie was er. Ik had het alleen niet opgezocht. En kon je het terugkrijgen? Gedeeltelijk. Je kunt toeslagen aanvragen met terugwerkende kracht tot het begin van het lopende jaar, maar niet voor eerdere jaren als de deadline voorbij is. In mijn geval verloor ik 8 maanden zorgtoeslag en 8 maanden huurtoeslag. Dat was meer dan €2000 en daarom vertel ik het nu aan iedereen. Dus jij doet dit werk, deze podcast, omdat je hetzelfde hebt meegemaakt als ik. Precies. Ik wil niet dat andere mensen dezelfde fout maken. En daarom zeg ik nu tegen alle luisteraars: als je in Nederland woont en je hebt een laag of gemiddeld inkomen, ga vandaag nog naar toeslagen.nl. Doe de proefberekening. Het duurt 5 minuten en het kan je honderden euro's per maand opleveren. Oké, hoe doe je dat? Stap voor stap, want ik wil dat iedereen dit begrijpt. Stap 1. Je hebt een DigiD nodig. Dat is je digitale identiteit. Zonder DigiD kun je niets online regelen bij de overheid. Heb je nog geen DigiD? Ga naar digit.nl en vraag het aan. Je hebt je BSN nodig. Alles begint bij het BSN. Daar is hij weer. Onze zin van aflevering 1. Ja, alles begint bij het BSN. En de DigiD is de volgende stap. Stap 2. Ga naar toeslagen.nl. Log in met je DigiD. Klik op proefberekening. Vul je gegevens in. Je inkomen, je huur, je gezinssituatie. De website berekent hoeveel toeslag je kunt krijgen. Je ziet het meteen. Geen wachttijd, geen ingewikkelde formulieren. En als de website zegt dat ik recht heb op toeslag, Dan klik je op aanvragen. Je vult je bankrekening in. En binnen een paar weken staat het geld op je rekening. Elke maand. zo simpel. Zo simpel, maar er zijn 3 dingen waar je op moet letten. Ding 1. Geef wijzigingen altijd door. Als je inkomen verandert, als je verhuist, als je partner bij je komt wonen, dan moet je dat doorgeven aan de dienst toeslagen. Want als je dat niet doet, krijg je misschien te veel toeslag en dan moet je later terugbetalen. Dat is de grote valkuil. Terugbetalen?
Ik dacht dat het gratis geld was. Het is gratis zolang je er recht op hebt. Maar als je situatie verandert en je meldt het niet, dan heb je misschien te veel ontvangen. En dan wil de overheid dat geld terug. Is dat een groot probleem in Nederland? Ja, het aantal huishoudens met toeslagschulden is de afgelopen jaren verdubbeld. Duizenden mensen moeten geld terugbetalen omdat ze vergeten zijn om een wijziging door te geven. Dat is eng. Het is eng, maar het is vermijdbaar. Geef elke verandering meteen door. Krijg je een salarisverhoging? Doorgeven. Ga je samenwonen? Doorgeven. Verhuizen? Doorgeven. Ding 2. De vermogensgrens. Als je te veel spaargeld hebt, heb je geen recht op toeslagen. De grens is in 2025 57.000 euro voor een alleenstaande. 57.000 euro spaargeld. Dat heb ik niet. Daar hoef ik me geen zorgen over te maken. De meeste nieuwkomers niet, maar het is goed om te weten, want als je ooit een erfenis krijgt of je spaargeld groeit, kan het invloed hebben op je toeslagen. En ding 3, de deadline. De toeslag over 2025 moet je aanvragen voor 31 december 2026. Dat is de nieuwe regel. Vroeger was het 1 september, maar dat is veranderd. Dus ik heb meer tijd. Ja, maar wacht niet. Hoe eerder je aanvraagt, hoe eerder je geld krijgt. En dan de belastingaangifte. Dat is een ander verhaal. Een minder leuk verhaal. Vertel. In maart kreeg ik een brief van de Belastingdienst. Er stond: u moet aangifte doen voor het vorige jaar. De brief lag op mijn tafel. Ik keek ernaar, elke dag. Maar ik opende hem niet, want ik was bang. Ik dacht, belasting, dat is ingewikkeld. Dat is in het Nederlands. Dat begrijp ik niet. Ik doe het later. Later werd nooit. De brief bleef liggen. Weken, een maand, 2 maanden. En toen? Toen kreeg ik een tweede brief. En deze brief was niet vriendelijk. Er stond: u heeft geen aangifte gedaan. Wij hebben uw inkomen geschat. U moet 800 euro betalen. 800 euro. Ik verdiende 14,50 per uur. 800 euro was bijna mijn hele maandhuur. Dat noemen ze een ambtshalve aanslag. Als je geen aangifte doet, maakt de Belastingdienst zelf een schatting. En die schatting is altijd hoog. Altijd. Waarom is die altijd hoog? Omdat het een soort straf is. Ze willen dat je aangifte doet. Als je het niet doet, gaan ze ervan uit dat je veel hebt verdiend. En dan betaal je meer belasting. Ik was in paniek. Ik belde Thomas. Thomas zei: Bram, rustig. Je kunt nog steeds aangifte doen. De aanslag is een schatting. Als je de echte cijfers invult, verandert het bedrag. Thomas kwam naar mijn huis op een zaterdagmiddag met zijn laptop en een zak stroopwafels. Hij zei: we gaan dit samen doen. We logden in op mijn .belastingdienst.nl met mijn DigiD. Weet je wat ik zag? Bijna alles was al ingevuld. Mijn naam, mijn adres, mijn inkomen van mijn werkgever. Het stond er allemaal al.
Dat klopt. In Nederland stuurt je werkgever je loongegevens naar de Belastingdienst. Dus als je inlogt, staan de meeste cijfers al klaar. Je hoeft het alleen te controleren en op verzenden te klikken. Dat deed ik. Het duurde 20 minuten. Met Thomas naast me die alles uitlegde. En het resultaat was niet €800 betalen. Het resultaat was €200 terugkrijgen. De Belastingdienst moest mij geld geven, omdat ik maar een deel van het jaar had gewerkt en te veel belasting had betaald. En dat is precies wat er bij veel nieuwkomers gebeurt. Als je niet het hele jaar hebt gewerkt, heb je waarschijnlijk te veel belasting betaald. En door aangifte te doen, krijg je dat geld terug. Van €800 betalen naar €200 terugkrijgen. Dat is een verschil van €1000, omdat ik 20 minuten achter een laptop zat. En voor luisteraars met kinderen is er nog meer. Ik heb geen kinderen, maar veel luisteraars wel. Vertel. Als je kinderen hebt onder de 18 jaar, heb je recht op kinderbijslag. Dat is geld van de overheid voor de opvoeding van je kinderen. Je hoeft het niet aan te vragen. De Sociale Verzekeringsbank, de SVB, regelt dat automatisch als je kind geregistreerd is. Het bedrag hangt af van de leeftijd van je kind. Voor een kind van 0 tot 5 jaar is het ongeveer €270 per kwartaal. Voor oudere kinderen meer. Per kwartaal, dus elke 3 maanden. Ja, en daarnaast is er het kindgebonden budget. Dat is extra geld bovenop de kinderbijslag. Als je inkomen laag is, dat moet je wel zelf aanvragen via toeslagen.nl. Voor een gezin met 2 kinderen en een laag inkomen kan het kindgebonden budget oplopen tot meer dan €200 per maand. Dat is serieus geld. Dus als ik het goed begrijp, de overheid geeft je geld voor je huur, voor de zorgverzekering, voor je kinderen en geeft je belasting terug. Maar alleen als je het zelf aanvraagt. Behalve de kinderbijslag. Die is automatisch, maar al het andere moet je zelf regelen. Dat is het Nederlandse systeem. Je bent zelf verantwoordelijk. En dan is er nog iets dat ik ontdekte: het vakantiegeld. Ik dacht dat mijn salaris was, maar in mei kreeg ik opeens extra geld. Het vakantiegeld, dat hadden we in aflevering 5 besproken. 8% van je bruto jaarsalaris, de meeste werkgevers betalen het in mei. Maar ik wist niet dat het apart werd uitbetaald. Ik dacht dat het in mijn maandsalaris zat. Dus toen ik in mei opeens €1100 extra kreeg, dacht ik dat het een fout was. Ik belde de salarisadministratie. De mevrouw lachte en zei: "Nee meneer, dat is uw vakantiegeld. Fijne vakantie." En hier is een tip. Besteed je vakantiegeld niet meteen. Zet het opzij, want als je inkomen in mei hoger is door het vakantiegeld, kan dat invloed hebben op je toeslagen. Hoe bedoel je? De Belastingdienst kijkt naar je jaarinkomen. Het vakantiegeld telt mee, dus je jaarinkomen is hoger dan je denkt. En als het te hoog wordt, verlies je misschien een deel van je toeslagen. Dus meer verdienen kan minder toeslag betekenen? Ja, dat noemen ze de armoedeval. Maar zolang je je wijzigingen op tijd doorgeeft en je inkomen realistisch inschat, komt het goed. Is er niet een app of zo? Want ik wil alles in de gaten houden. Ja, er is een app, die heet gewoon Toeslagen, van de dienst Toeslagen. Je kunt hem downloaden in de App Store of Google Play.
In de app zie je hoeveel toeslag je krijgt, wanneer het wordt uitbetaald en of er wijzigingen zijn. Je kunt ook wijzigingen doorgeven via de app. Het is heel handig. Dat ga ik downloaden. Vanavond nog. Doe dat. En check ook je berichtenbox op Mijn Overheid. Daar stuurt de Belastingdienst al je brieven digitaal naartoe. Als je die niet checkt, mis je misschien een belangrijke brief. Zoals ik die brief 2 maanden op mijn tafel liet liggen. Precies, maar dan digitaal. Activeer je berichtenbox, dan krijg je een melding als er een nieuwe brief is en je mist niets meer. En hier is iets dat bijna niemand weet, de wow-fact van vandaag. Oh, ik hou van wow facts. Als je een laag inkomen hebt, kun je in veel gemeenten gratis hulp krijgen bij je belastingaangifte. Dat heet het toeslagenservicepunt. Vrijwilligers helpen je met je aangifte en je toeslagen. Helemaal gratis, in je eigen gemeente. Gratis hulp met mijn belasting? Ja, zoek op de website van de dienst toeslagen naar toeslagenservicepunt of bel je gemeente. Ze helpen je met alles: toeslagen aanvragen, aangifte doen, wijzigingen doorgeven. Had ik dat maar geweten, dan had ik die brief niet 2 maanden op mijn tafel laten liggen. En er is nog een wow fact. In Nederland kun je via je gemeente gratis juridisch advies krijgen bij het juridisch loket. Maar wist je dat je ook gratis een advocaat kunt krijgen als je inkomen laag is? Een gratis advocaat. Ja, dat heet gesubsidieerde rechtsbijstand. Als je inkomen onder een bepaalde grens zit, betaalt de overheid het grootste deel van je advocaatkosten. Je betaalt alleen een kleine eigen bijdrage. Nederland is een raar land. Ze geven je geld voor je huur, geld voor je zorgverzekering, geld terug van je belasting en een gratis advocaat. Maar ze vertellen het je niet. Dat is Nederland. De informatie is er, maar je moet het zelf zoeken. Niemand komt het je vertellen, behalve wij. Behalve wij en Piet en Thomas en mevrouw van den Berg, die vorige week zei: Bram, heb jij je huurtoeslag al? Want mijn nicht had het niet aangevraagd en die verloor €5.000. Mevrouw van den Berg weet alles. Mevrouw van der Berg zou een eigen podcast moeten hebben. En nu wil ik iets vragen aan alle luisteraars. Dit is belangrijk. Luister goed. Zet deze podcast nu op pauze. Pak je telefoon, open de browser, typ toeslagen.nl, klik op proefberekening en vul je gegevens in. Het duurt 5 minuten. Als je recht hebt op toeslag, vraag het vandaag aan. Niet morgen, niet volgende week, vandaag. Want elke dag dat je wacht is geld dat je mist. En als je geen DigiD hebt, ga dan eerst naar digit.nl. Vraag dat aan, je hebt je BSN nodig en een Nederlands telefoonnummer. Na een paar dagen krijg je een brief met een code en dan kun je alles online regelen. Klaar? Dan mag je nu op play drukken en verder luisteren. Wil je weten hoeveel geld ik uiteindelijk heb gekregen? Ja, vertel. Zorgtoeslag, €104 per maand. Ik vroeg het aan met terugwerkende kracht voor 5 maanden. Dat was €520. Huurtoeslag, €180 per maand. Met terugwerkende kracht, €900. Belastingteruggave, €200. Plus
Het verschil met de ambtshalve aanslag die ik niet hoefde te betalen. €800. Totaal €2420. Dat was het bedrag op mijn bankrekening waar ik mee begon aan het begin van deze aflevering. €2420. Maar ik verloor ook geld. De maanden voor mijn aanvraag, de maanden dat ik het niet wist, die kan ik niet terugkrijgen. Dat was nog eens €2000. Misschien meer. Dus het echte bedrag dat ik heb gemist in mijn eerste jaar is meer dan €4000. Omdat ik niet wist dat toeslagen bestonden. En dat is waarom we deze podcast maken. Samenvatting. Wat moet je onthouden? 1. Er zijn 4 toeslagen. Zorgtoeslag, huurtoeslag, kinderopvangtoeslag en kindgebonden budget. Check of je er recht op hebt. 2. Ga naar toeslagen.nl en doe de proefberekening. Het duurt 5 minuten en het kan je duizenden euro's opleveren. 3. Je hebt een DigiD nodig. Vraag het aan op digi.nl. Je hebt je BSN nodig. 4. Geef wijzigingen altijd door. Als je inkomen verandert, als je verhuist, als je gaat samenwonen. Anders moet je later terugbetalen. 5. Doe je belastingaangifte elk jaar. Het is makkelijker dan je denkt. De meeste gegevens staan er al en je krijgt misschien geld terug. 6. Vraag hulp bij een toeslagenservicepunt in je gemeente. Het is gratis. En 7. Laat brieven van de Belastingdienst niet op je tafel liggen. Open ze, lees ze. Vraag hulp als je ze niet begrijpt. Maar laat ze niet liggen. Weet je wat Piet zei toen ik hem vertelde hoeveel geld ik had teruggekregen? Hij zei: Bram, ik had je dit eerder moeten vertellen. Sorry. Ik zei: Piet, jij bent degene die het me wel heeft verteld. De overheid niet. Mijn werkgever niet. De gemeente niet. Jij. Bij de televisie. Tijdens Ajax tegen Feyenoord. En Feyenoord won trouwens 3-1. Natuurlijk moest je dat erbij zeggen. Altijd. De zin van vandaag. Aflevering 1. Alles begint bij het BSN. 2. Ken je punten, ken je rechten. 3. Verander je strategie. 4. Eerlijkheid wint van perfectie. 5. Doe maar gewoon. 6. Paracetamol is het begin, niet het einde. 7. Een goede buur is beter dan een verre vriend. En vandaag, nummer 8. Je krijgt niet wat je verdient. Je krijgt wat je aanvraagt. Je krijgt niet wat je verdient, je krijgt wat je aanvraagt. Dat is misschien de belangrijkste zin van deze hele serie. Volgende keer is het tijd voor iets anders. Geen geld, geen regels. We praten over de Nederlandse cultuur, over directheid, over gezelligheid, over dingen die Bram nog steeds niet begrijpt na een jaar in Nederland. Zoals waarom Nederlanders hun verjaardag vieren door iedereen te feliciteren. Niet alleen de jarige, iedereen. Zelfs de buurman van de jarige. Daar hebben we het de volgende keer over. Tot dan en vergeet niet toeslagen.nl vandaag nog. Door! Doei!